Een boer met de strijdnamen wie nog het enigste dat we herinnert aan het kamp bij Sint-Jonsgeer. Verder is niet meer roer van dat vergeten kamp. De aangriezen van een groep amateurhistorici die met een Lieds monument de locatie aan de kampwei werd het plak in de skiertnis waarom Jan Wol die het verzinnet. De Witte Pijl, het is begonnen hier als een kamp in 1940 voor arbeiders die in de ontginningswerking zitten van het Reehulsterwede. Nadat die arbeiders erin zitten, ben de Joden komen. Een 3 maand ongeveer. Het is maar heel kwaad west. Maar die hebben toch zitten, 120 Joden. Die Joden die ben, na 3 maanden ben ze heel snel weer terugvervoerd naar Westerbork. En toen in Auschwitz en andere plakken. En daarna is het een vakantiekamp voor Bijnwest. Maar het kamp zal benamen herinneren worden als het eerste opvangcentrum in Friesland van Molukse militairen en haar familie. Die begin jaren 50 naar Nederland kwamen. 12 gezin, een groepje van 60 mensen, ouders en bijen die in Friesland een nieuwe toekomst kregen. Natuurlijk is het gek, hè? Want je bent zomaar in een omgeving gedropt, ja, waar je eigenlijk niemand kent. Het is zo'n godsverlaten gebied eigenlijk. Ja? Maar goed. En koud ook. En koud vooral. Voor Paul Leo Heri had Friesland een jippere betjutting. Zijn heid was hier als eerste Molukken te half bracht. Ikzelf, ja, ik voel me niet lekker verdrietig. Hè? Omdat hij ligt hier eenzaam, zou ik het maar zeggen. Hè? Want het is alleen de enigste kampbewoners. De enige Molukker? Ja, en de enige Molukker. Ja. In 1958 wie het voorbij. Het regeer liet de Molukse gezin verhuizen naar Wenten in Jesterwoude en Fazen. Een vertrek met Pine in het het. Het is net alsof de tijd even stilstaat. Hè? En nou, dat is toch wel iets dat je dan als prettig hebt ondervonden. Want als dat niet het geval was, dan hou je zulke contacten niet.